Zo, dames en heren. Hele goede avond. Ja, HEC, Herpse Energiecoöperatie in oprichting. Mijn naam is Peter van Aar. Nou, vanavond dus een avond over een zonnepanelenproject. En deze avond is er speciaal voor iedereen, voor jullie, om jullie te informeren. Hoe ziet het programma eruit? We kunnen jullie even meenemen in hoe deze avond eruit ziet. Dan hebben jullie een idee. En dan het uitgangspunt nog even, één keer voor iedereen. Nou, de gemeente Os die wil de grond van de geluidswal langs de A50 beschikbaar stellen. Ik wil jullie even leiden door het proces wat wij gehad hebben om te komen tot hetgeen wat wij straks als variant gaan presenteren. We zijn begonnen met 2020 toen er een vrij globaal plan was, waarin ook vrij globaal werd berekend wat de opbrengst zou kunnen zijn. En eigenlijk is het lucratief om hier een zonnepanelenproject ook in coöperatievorm neer te leggen. En dat betekent die dwarsdoorsnede, als je dat kijkt, stellage maakt waar die zonnepanelen op komen te liggen. Dus ze volgen niet helemaal de kant van de geluidswal. Is dat zo? Nee, dat hoeft niet per se zo te zijn. Er kan ook een knik in zijn enzovoort. Dat staat nog niet allemaal vast, maar wel dat er min of meer een ononderbroken lijn is van zonnepanelen die tegen de geluidswal aan liggen. Dus dat is het proces en ook hoe wij tot deze variant gekomen zijn. Net is al verteld dat ik zonnecoach ben. Dat ben ik geworden omdat ik ervaring heb in mijn eigen woonplaats. Ik kom uit Deurne. En inmiddels ben ik bestuurder van de coöperatie die dat park beheert, zeg maar. We hebben daar een park met 18.000 panelen in een veldopstelling. Dus met die ervaring ben ik door de gemeente Os gevraagd om de initiatiefgroep, zeg maar, te helpen bij de ontwikkeling van dit project en mijn ervaring daarbij in te brengen. Ik zal toch ook aanhaken regelmatig op dat andere project. Ik heb bij dat andere project ook alle avonden, zeg maar, voor de zaal gestaan toen het ging om zoveel mogelijk mensen te proberen te werven van jullie, van de omgeving. Dus het is niet één grote investeerder die daar een paar miljoen tegenaan knalt en daar flink rendement op zit te maken. Nee, het zijn zo'n installatie die produceert voor 800 woningen aan stroom. Daar is een investering mee gemoeid van bijna 3 miljoen euro. Dat is iets dus, als we het totaal coöperatief kunnen ontwikkelen, wat dus door al die deelnemers bij elkaar gebracht zal moeten worden. Wij hebben op tijd bij Enexis die aansluiting geclaimd. In dat diagrammetje wat ik daar rechts heb getekend, van rechtsboven naar linksonder. Een beetje diagonaal door dat kaartje heen. Om de impact van die oriëntatie, zou ik maar zeggen, duidelijk te maken, heb ik dat diagrammetje daarnaast erbij geplaatst. Dat wordt in zonnepanelenland, zeg maar, gebruikt om te weten van wat is nou de potentie van mijn zonnepanelen. Die heet subsidieregeling coöperatieve energieopwekking. En die houdt in dat als de beursprijs onder de 13 cent komt, dan wordt het verschil tot aan die 13 cent door de overheid bijbetaald. Vervolgens met een heel ingewikkeld woord, inframarginale elektriciteitsheffing. Dat is iets waar we wel mee rekenen, maar waarvan we nog niet zeker weten of dat op ons afgeroepen wordt. Waarbij ze in dit geval alles boven de 13 cent, toevallig is dat ook 13 cent, aftoppen. Waarbij je dat dus zou moeten terugbetalen of uitbetalen aan de overheid. We rekenen op, maar we rekenen ook met 13 cent. Want aan de ene kant geldt die als bodem, omdat alles onder de 13 cent zouden wij krijgen bijbetaald. Maar tegelijkertijd zouden we alles wat we ontvangen boven de 13 cent, als de markt dat als het ware aangeeft, zouden we moeten afdragen. Dus voor dit project is het heel simpel. Je kunt gewoon rekenen met 13 cent. Je dient te komen met een plaatje dat, zeg maar, voor de deelnemers, voor de potentiële deelnemers, interessant genoeg is. Dus wij hebben zo'n beetje gezegd van ja, je moet proberen uit te komen op een terugverdientijd van een jaar of 8, 9. We hebben een regeling die 15 jaar duurt. Dus
Als we ermee beginnen, krijgen wij die 13 cent 15 jaar lang gegarandeerd. En wij gaan er in onze uitgangspunten voor wat betreft het financiële rendement vanuit dat de investering gedaan door de coöperanten binnen een jaar of 8, 9 moet zijn terugverdiend. Dus terugbetaald vanuit het rendement dat zij uit de coöperatie ontvangen. En vervolgens heb je dan nog, zeg maar, 6 à 7 jaar om toch nog diezelfde ontvangsten te hebben. Dus we hebben nu aannames gedaan over wat moet er worden geïnvesteerd. Er zijn allerlei andere aannames gedaan. Al die getallen die moeten veel harder worden om uiteindelijk naar zalen zoals deze het verhaal te kunnen brengen, zodat je daarmee deelnemers krijgt. Dankjewel. Ik ga iets vertellen over de corporatie. Waarom een corporatie? Om een aantal redenen. Het eerste is dat de corporatie, in principe iedereen die inbrengt, ook een stem heeft in de corporatie. Een corporatie heeft een bestuur en een corporatie heeft leden. En die leden die kunnen stemmen op een aantal onderwerpen. Hoe en wat dat eruit komt te zien, dat is iets wat we met elkaar uit moeten denken nog verder. En dat op het moment dat je met elkaar een corporatie vormt, dat je ook de revenuen van datgene wat je met elkaar doet, wat de corporatie oplevert, dat je die revenuen ook met elkaar hebt. De leden die zijn uiteindelijk de baas van de corporatie en een bestuur voert uit datgene wat de leden uiteindelijk met elkaar bepalen. Dat wordt vastgelegd in statuten en in die statuten komt dan ook te staan wie waar verantwoordelijk voor is. Maar er komt bijvoorbeeld ook in te staan hoe we omgaan met de opbrengsten van de corporatie. Maar er komt ook in te staan hoe we omgaan met de inleg. Dus die lokale betrokkenheid die is hartstikke belangrijk. En daar hebben we ook over nagedacht van ja, hoe willen we dan met elkaar vorm gaan geven. Nou, dat wordt nog verder uitgewerkt ook in die corporatie. Onder andere door een omgevingsfonds. Wat we willen doen is dat zonnepanelen of een zonnepanelenpark een bepaalde opbrengst heeft. Dat je een gedeelte van die opbrengst afroomt. Dat stort in een omgevingsfonds. En de bedoeling van het omgevingsfonds is dan de dorpsraadgebied Herpen daarvoor projecten in kan dienen die dan vanuit dat omgevingsfonds gesteund worden. Per huisaansluiting 1 lid. Vinden wij in het kader van en belangrijk dat iedereen mee kan doen, dat iedereen even een goede en gelijke kans heeft, vinden we dat hartstikke belangrijk. Ja, want dat is eigenlijk wel waar het om gaat. Samen investeren is ook samen profiteren. Hè? Die coöperatie en die coöperatieve gedachte, het is van ons allemaal. Dat omgevingsfonds, we profiteren er allemaal van. Ook de mensen die niet meedoen, maar die krijgen wel een stukje daarvan. Dat fonds is de bedoeling jaarlijks worden gevoed door een gedeelte van de opbrengst en initiatieven vanuit Herpse honoreren. Dat kan in de vorm van subsidies, bijvoorbeeld aan verenigingen, stichtingen of andere initiatieven in het dorpsraadgebied. Ook daarover moeten we met elkaar afspraken maken in de statuten van de coöperatie. Een voorbeeldje daarvan is bijvoorbeeld dat je met elkaar afspreekt dat op het moment dat een opbrengst een bepaalde, dat er een bepaalde opbrengst is tussen de 10, hier zijn een aantal rekenvoorbeelden. Hier staat dan het rekenvoorbeeld 20%. Dus dat betekent dat je aan de voorkant met elkaar vastlegt, dit gedeelte gaat naar de leden van de coöperatie en die top, dat extraatje, dat halen we daarvan af en dat gaat naar het omgevingsfonds. Maar even een globaal plan, wat we dus nu, vanaf nu mee bezig zijn. We gaan de stappen nemen om een coöperatie op te gaan richten. Dat betekent dat we de juridische kant gaan onderzoeken. We gaan kijken van welke statuten kunnen we bedenken. We gaan als allereerste eigenlijk een stichting oprichten die de Herpse Energiecoöperatie gaat oprichten. En waarom is dat eigenlijk? De coöperatie kan pas van start gaan op het moment dat we dus een duidelijk technisch plan hebben. De business case klopt en we gaan aanbestedingen doen en we gaan bouwen. Dan is de coöperatie actief. We gaan uiteraard natuurlijk een veel beter plan maken van een duidelijker plan waar we jullie van op de hoogte zullen gaan houden van ja, wat gaat het nou precies worden? Want er is een getal genoemd van bijna 3 miljoen. Dat is een hoog getal. Uiteraard zal natuurlijk het bureau wat eventueel de opdracht gaat krijgen met duidelijkere cijfers gaan komen. Nou, die zijn natuurlijk voor iedereen zeer belangrijk. Het is al een keer gezegd, op een bepaald moment gaan we natuurlijk het gebied in of gaan we oproepen doen om de coöperatie op te richten.
En op het moment dat daar een coöperatie is, zullen er natuurlijk de leden een bestuur gaan kiezen. En op een bepaald moment zal de stichting dan zijn taken of stopzetten of als adviseur door blijven gaan. Maar is de coöperatie in principe van start gegaan met een werkend zonneveld. Voordat we daar zijn natuurlijk, komen er allerlei procedures komen er. En ik weet dat daar best wel vragen over zullen zijn. Uiteraard zal dit plan, wat vanavond gepresenteerd is, onderhevig zijn aan de normale procedures, zoals een vergunning aanvragen, bestemmingsplannen, landschappelijke inpassing, op een gegeven moment van start. Wat heel fijn voor ons zou zijn, om een beetje te weten van ja, wat is nou de stemming, wat is nou de peiling, is het gebruikelijk om een intentieverklaring te presenteren. Wat houdt dat nou in? Feitelijk gesproken is het een verklaring waarin je zegt, ik ben geïnteresseerd in de zonnewal. Daar staan wat voorwaarden op, maar de allerbelangrijkste voorwaarde is dat als u deze intentieverklaring invult, dat u tot niets verplicht bent totdat de coöperatie straks opgericht is en wij komen met een aanbod. En op dat aanbod zegt u ja of nee. Die intentieverklaringen die hebben wij op onze tafel liggen. Als u erin geïnteresseerd bent, dan zou ik zeggen, kom dan. Wij ook nog vragen aan u, als u dat wilt. Een aantal mensen hebben zich al opgegeven voor de nieuwsbrief. Bij deze beloof ik dat dat vanaf nu wel gaat gebeuren. Maar we hebben vanaf nu ook weer iets te vertellen. Is er ook een ecologische visie, zeg maar, over het geheel? Want waar die mensen wonen, dat is een stuk recreatiegebied, is heel veel groen. Men wandelt daar dagelijks en daar stellen ze zeer op prijs zoals het nu is. En ik hoor daar bij jullie helemaal niks over. Ik hoor niks over een boom of een struik, ja, dat er een paar verzet moeten worden. Dat is natuurlijk minder. Maar ik hoor van dat hele verhaal niks terug. En dat is eigenlijk jammer in het hele beeld, zeg maar. Ik heb dat proces geschetst hoe wij tot dit alternatief gekomen zijn. Daar moet nog een landschappelijke inpassing van gebeuren. Dat zit ook in het hele project, ook in het project wat er nu gaande is met de bebouwing van dat stuk van Wilgendaal. Ook de zaken die op dit moment op de rol staan, dat er eventueel bij het sportpark van Arpinje nog wat staat gebeuren. Dus dat moet allemaal ingepast worden in dit plan. Dus is daar een ecologische visie? Is die daarop? Nee, we hebben geen ecologische visie daarop gehad. We hebben wel contact gehad met degene bij de gemeente die verantwoordelijk is om een plan te maken voor die landschappelijke inpassing. En die zou daar rekening mee houden. En die is ook op de hoogte van hetgeen wat wij nu gaan presenteren. Volgens mij zitten we, wat wij nu presenteren is datgene wat de uitnodiging die de gemeente gedaan heeft om tot een zonnewal te komen. Straks heeft Tom aangegeven, er moet een hele vergunningentraject gemaakt worden. Landschappelijke inpassing, ik bedoel, dit is een bestemmingsplan. Daar zit een groenzone in getekend. Dat heeft allemaal te maken met die landschappelijke inpassing. Zonder landschappelijke inpassing komt er ook geen zonneplan. Klopt het als ik aanneem dat wij nu meer inbreng en inspraak hebben als we het zelf gaan doen, dan wanneer een andere partij dat gaat doen? Met elkaar, op het moment dat daar straks één initiatiefnemer komt en die zegt en die gaat praten met de gemeente. En die zal ook wel zijn wettelijke inspraakprocedures moeten volgen. Alleen dan krijg je wel het minimale. En ik sta er mezelf in ieder geval op voor dat zolang als ik hier in deze werkgroep zit, dat we in ieder geval zullen luisteren en oprecht zullen luisteren naar datgene wat Herp inbrengt. Je kunt ook meedoen als je al zonnepanelen op je dak hebt liggen. Of u al panelen heeft of niet, speelt geen rol. U kunt gewoon meedoen. Legt ieder lid hetzelfde bedrag in? Wel per certificaat, zeg maar. Aanhakend op mevrouw, er komt dus een zonnepark. Ofwel vanuit Herpen, ofwel door een andere partij. Dat waarschijnlijk toch ontwikkeld worden, maar dan niet door een groep inwoners, maar wellicht door één grote investeerder die dan zo'n SDE-regeling op dat project aanvraagt. En dan gewoon die zonnepanelen daar neerlegt. En natuurlijk binnen dezelfde vergunning-eisen als waar wij ook aan zullen moeten voldoen. Wat betreft die winstdeling van de coöperatie. Er wordt eigenlijk een bestuur gekozen uit de leden.
En stel na een aantal jaren, 5 jaar, gaat het bestuur een keer roleren. Dan komt iemand anders in het bestuur. Een aantal leden komen dus waarschijnlijk niet uit Herpen, want we krijgen sowieso waarschijnlijk geen 700 aanmeldingen. Er zitten er misschien dan wel 300 uit Os bij. Die leden die hebben natuurlijk wel het recht om de statuten te wijzigen. En daarmee natuurlijk ook de winstdeling voor de verenigingen in gevaar te brengen. Zie ik dat verkeerd? Ja, theoretisch is dat natuurlijk mogelijk, maar ja, er is ook zoiets als vertrouwen, denk ik. Nou, ik weet niet. Als je hier moet zeggen wie staat daarachter, dan denk ik dat je niet dan haal je geen 50%. Ja, leden binnen een coöperatie zijn met z'n allen verantwoordelijk voor het reilen en het zeilen. Ja, dus een andere koers varen. Dat zou in theorie mogelijk kunnen zijn. Houden en we wandelen en dat we een mooie omgeving hebben om in te wonen. En stel wij komen dadelijk met de petitie en we hebben 400 of 500 herpenaren die tegen het plan zijn. Hoe gaan jullie daarmee om? Gaan jullie dan alsnog door? We gaan zoeken in die roos. Van we gaan mensen zoeken toch buiten Herpen om het plan er doorheen te drukken. Terwijl het de herpenaren het niet willen. Hoe zit dat dan? Ja, is dit een vooraankondiging van een petitie of is het op een gegeven moment, als wij straks in de loop van het proces met elkaar tot de conclusie komen dat er onvoldoende draagvlak is, dan moeten wij, denk ik, op een gegeven moment overwegen om onze opdracht terug te geven aan de gemeente. Alleen zit wel een risico aan vast. Dat is straks ook dat sudderde, daarvan zegt de gemeente van jongens, zorg dat je de vooruitgang erin houdt. Dus ik ben ervan overtuigd dat als wij niet gewoon echt laten zien dat we actief met de voortgang van dat proces bezig zijn, dat de gemeente op enig moment zelf zegt van jongens, waar zijn jullie mee bezig? We trekken de opdracht. Er wordt hier al een paar keer gezegd dat het voordeel van de coöperatie is dat wij als inwoners ook inspraak kunnen hebben. Nou hebben wij als toekomstige inwoners van Wilkendaal 4 nadrukkelijk gevraagd of wij mee mogen denken met jullie. Zijn jullie van plan om daar in de vervolgstappen wel gebruik van te maken? We hebben als werkgroep de keuze gemaakt om het binnen een klein kader te houden. En met name hebben wij ervoor gekozen, en dat is onze keuze geweest, om wij hebben geen van allen een belang in wat hier dus ligt. En een belang bedoel ik bijvoorbeeld grond, huizen of plannen in die richting. Komen we met een ontwerp en daar kan dan ongetwijfeld en zal ook ongetwijfeld daarover overheen gekeken gaan worden door een ieder. En tot die tijd denk ik dat wij als werkgroep nog steeds het houden bij van we gaan voor het maximale rendement wat het technisch bureau heeft uitgerekend. Want dat is het rendement wat dadelijk voor iedereen die deelneemt en een aandeel neemt in dit belang. Kan dus iedereen zijn, niet alleen direct wonende in de wijk, maar ook elders in Herpen of in ons postcodegebied. Als je meedoet aan alles wat vanavond ingebracht is in ieder geval genoteerd. Dat wordt meegenomen. Dus dank voor jullie inbreng, voor de kritische vragen, de opmerkingen, het meedenken op allerlei niveau. Dank daarvoor. Ik vond het een hele informatieve, goed uitgewerkte avond met veel know-how en net zoveel vragen. Ik kan me voorstellen dat de inrichting van zo'n geluidswal, dat met zonnepanelen, dat het enorm leeft bij direct betrokkenen. Hoe zit het met het groen? Hoe zit het met mijn uitzicht? Wat voor reflectie? Die sentimenten begrijp ik allemaal. Die hebben te maken uiteraard met eigenbelang en terecht. Want je zou maar wonen, maar ja, ook daar is natuurlijk nog veel te winnen. Dus ja, denk mee. En die oproep is gedaan aan de inwoners. Denk mee.